Partners van dit programma zijn Centerparks en gemeente Roerdalen. Dames en heren, welkom bij een nieuwe uitzending van Thuis in Limburg. Deze hele week vanaf Centerparks Erpenheide in Peer. Is het een beetje gezellig hier, dames en heren? Ja, u hoort het, het is hier gezellig. We maken er ook een gezellige show van. We hebben een paar bijzondere gasten voor u in petto. Zometeen gaan we namelijk praten. We stellen de nieuwe gedeputeerde Erik Koppen aan u voor. Een man met een heel bijzonder levensverhaal. Daar komt u straks alles over te weten. We hebben natuurlijk ook weer muziek. Alweer een topper vandaag. Namelijk niemand minder dan Thomas Bergen is er. En hij heeft een paar fans meegenomen, je hoort het. Maar we beginnen zo meteen te praten met de burgemeester van Horst aan de Maas, Kees van Rooij. En dat is een man die ook heel veel bijzonders te vertellen heeft. Hij heeft namelijk 2 van dit soort parken in zijn eigen gemeente, dus altijd vakantie bij hem. Zometeen een uitgebreid gesprek. Maar we beginnen met een reportage uit de gemeente Roerdalen, want dat is onze stad van de dag. Patrick Smeets die reist de hele gemeente door en laat u precies zien waar u moet zijn deze zomer. Te beginnen bij een heel bijzonder natuurgebied genaamd de Mijnweg. Hier in Roerdalen is de natuur best wel belangrijk. En hier, zo belangrijk zelfs dat hier een heel nationaal park is. En ik sta hier met John. John is van Staatsbosbeheer. En jij weet alles, jij weet alles van dit nationale park. Nationaal park De Mijnweg? Ja. Heeft dat iets met echte mijnen te maken? Of? Nee. Dus de naam Mijnweg is van gemeente. Samen. Op die waren manier. 14 gemeenten, 14 kerkdorpen die het gemeentegoed hadden. Ja. En het begon dus met houtoogst en daarna de schapendriften vanuit die 13 kerkdorpen. En dan en allemaal de bij heide, elkaar. en dan krijg je heidelandschap. Ja. En daarna is het aangeplant voor de mijnbouw met lange ei. Maar, dus het heeft wel weer een verleden in de mijnbouw. Ja. Maar daar komt niet de naam Mijnweg vandaan. Oké, even voor de mensen om een idee te krijgen. Waar in dit gebied zitten we nu? We zitten nu op het bezoekerscentrum. En dan ga je omhoog tot aan de spoorlijn, omhoog aan hoog plateau. Ja. En hier zie je ook dat hier het blauwe lijntje van de Bosbeek begint, Ja. stroomafwaarts. En aan deze kant de Rode Beek ook, die begint hier in het kwelgebied en die stroomt hier over de landsgrens tot in de Roer. Oké. En dat is dan nationaal park geworden. Daar hebben we er neem ik aan niet zoveel van in Nederland. Hoeveel Nee, in in Nederland 20 stuks. Oké. En is dit het enige in Limburg? Nee, de Grote Pelen, grensoverschrijdend met Brabant, en de Maasduinen, Ja. 3 stuks. En je zegt grensoverschrijdend, gaat deze dan ook nog die grens over? We liggen hier vlakbij Duitsland in principe. Deze is 2800 hectare om en bij in Nederlands grondgebied. Hoeveel is 2800? Dat is heel veel, maar hoeveel? Om en bij 5000 voetbalweilanden. Daar Dus kan je dat, lange passes op maken, ja. inderdaad. Dus, Oh, dat is wel heel groot. En wat kun je er allemaal doen? Want ik neem aan dat er natuurlijk allerlei mogelijkheden zijn om je door dat park hier te bewegen. ja, er zijn maneges in de buurt, dus ruiters. De Heufka, zoals we net zagen aankomen. Ja, die zag ik inderdaad net ook al over. Fietspaden. Recent hebben we nog in de samenwerking een fietspad aangelegd en 2 keer gesloten. Ook ingericht voor de rolstoelgebruikers en voor elektrische scooters. Oké, ja. Dus de breedte aangepast, dat ze er netjes tussendoor kunnen. Dus daar Dat is ook aan gedacht. vrij recent aangelegd. En is er nog water in de buurt? Ja, er zijn meerdere vennen, natuurlijke poelen die ontstaan zijn. Ja. En er is recent nog een onderzoekje geweest door een vrijwilliger dat er een 101 gegraven poel hier in het hele gebied liggen. 101. 101. Er zijn echt mensen die dat gaan natellen, zeg maar. Ja, die gaan dat natellen, maar die gaan ook kijken welke beestjes er nog in voorkomen en of die nog genoeg zon heeft, of genoeg schaduw, of genoeg diepte. Elk beestje heeft zijn voorkeuren. Goedemiddag. Hi. Hi. Ja, dit zijn wel hele bijzondere fietsen wat jullie hebben. Of nou ja, lichtfietsen. Ja. Ja, ik vind het wel spannend, moet ik zeggen. Fiets dat nou lekker?
Ja, voor mij is het inderdaad de voornaamste reden omdat ik het gewoon zo comfortabel vind. Dat ik een lichtfiets heb. Je gaat er ook wel harder op. Ja, het scheelt wel qua luchtwrijving. Je bent gewoon wat lager en gestroomlijnder. Maar ik vind vooral met lange fietstochten, je krijgt geen zadelpijn. En dat is echt... En is het nou lastig? Of kan iedereen dit? Ja, in principe kan iedereen het volgens mij. Je moet even oefenen en dan na 10 minuten kun je het ongeveer. Nou, dat valt goed mee. Dan misschien dadelijk even kijken of dat zo is. Maar dan heb ik nog één ander ding wat ik van jullie wilde weten. Want ik heb vernomen dat jullie onderzoek hebben gedaan hier in het park naar vleermuizen. Ja, nou we doen eigenlijk gewoon alle zoogdieren in het algemeen in het hele gebied. Het is een van de rijkste gebieden qua zoogdieren van Nederland. Er zit echt van alles. Mm-hmm. En qua vleermuizen is er ook nog niet zoveel bekend. Dus we zijn heel erg benieuwd wat er gaat zitten. We hebben nu 2 keer vleermuizen gevangen hier. Ja. En nu tot nu toe 3 soorten, toch? Ja, we hebben een Franjestaart gevangen. Gisteravond laatvliegers en een dwergvleermuis. Ja, want jullie zijn even voor de dat die mensen denken, die jongens ziet eruit alsof hij niet heeft geslapen. Dat is ook zo. Jullie zijn de hele nacht bezig geweest. Ja. Dus. Maar je zegt, die worden gevangen, maar ik neem aan dat je ze vangt en daarna kijkt en ze daarna weer terug vrijlaat, toch? Ja, dat klopt. Ja. Want hoeveel vleermuizen moet ik me voorstellen dat hier zitten in het gebied? Nee, geen idee. Ja, er is sowieso niet zoveel over bekend, maar ik vind het lastig in te schatten. Ja. Heb ik eigenlijk nog maar 1 vraag. Zou ik eens mogen proberen op zo'n fiets? Je mag het proberen, ja. Dan levert vast leuke beelden op. Wacht, hou jij deze even vast? Oh man, dit is echt geen goed idee. Wacht, ik kom jouw kant uit. Ik ben hier... Dus niet achter het stuur, maar voor het stuur. Voor het stuur? Ja, je benen moeten voor het stuur staan. Nee. Ik kom niet eens in de trappers. Oké. Ja, het is hartstikke makkelijk zo'n leegfiets. Als je eenmaal aan de gang bent, dan is het eigenlijk veel beter als gewoon fietsen. Ja, en, ik denk het ook. Ja, heel makkelijk om te leren ook. Ja. Nee, bedankt voor de les. Succes ermee. Dat was een goede eerste stap. Ja. We hebben meters gemaakt. Daar moet je vleermuizen voor bestudeerd hebben om dat te kunnen, dat zie ik al. Ja, en zometeen dan gaat Patrick dus verder met Decano. Dat ziet u zometeen later in de uitzending. Eerst hier in gesprek met Kees van Rooij, de burgemeester van Horst aan de Maas. Hartelijk welkom. Dank u wel. Ja, een man die dit soort parken natuurlijk helemaal van buiten kent, want u heeft er 2 in uw gemeente, hè? We hebben er 2 in onze gemeente, Limburgse Peel en Meerdal. Belangrijke werkgever ook voor onze gemeente. En het is een gemeente waar het dus goed toeven is. En, je hoeft eigenlijk nooit meer op vakantie, dus wat dat betreft. Ja, je zoekt altijd in de vakantie ook eens wat nieuwe dingen, wat anders dan dat je gewend bent. Maar het is zeker ook goed om ook eens bij de parken te gaan zwemmen of eens te gaan kijken. Ja. Want ik denk dat heel veel mensen vaak niet weten wat er in hun eigen omgeving gewoon voor heel veel toeristisch aantrekkelijk aanbod is. We zoeken het soms ver weg, terwijl dichtbij er heel veel is. Zeker in onze regio. Ja, laten we even bij Horst aan de Maas blijven, want u heeft Toverland, een kinderspeelpark. Ja. 2 parken voor vakantiehuisjes. Ja. En de Floriade niet te vergeten natuurlijk. Ja, dus wat dat betreft is het deze zomer geen vakantiezomer voor de burgemeester. Nee, u bent volle poelen aanwezig? Ja, ik heb afgesproken van juist met zo'n wereldtentoonstelling in onze regio is het beste om dan in die periode hier te blijven. We hebben heel veel officiële ontvangsten. Maar ja, er is natuurlijk heel veel te doen. En het is nou ook zeker in deze periode heel leuk om af en toe s'avonds een terrasje te pikken, eens te gaan kijken hoe mensen zich allemaal bevinden in onze gemeente. Ja, nu is de Floriade natuurlijk in 1 woord genoemd met Venlo. Moet u vaak als burgemeester van Horst aan de Maas ook uitleggen dat het ook een beetje op jullie gebied is? Ja, we hebben als burgemeesters, als wij officiële gasten ontvangen, en dat kan de burgemeester van Venlo doen of een van de andere collega's, dan leggen wij steeds uit dat we ze welkom heten namens de regio Venlo. De samenwerkende gemeentes die met elkaar de aandeelhouder zijn van de Floriade 2012. En vaak vraagt men dan wel hoe loopt dan die samenwerking, hoe doen jullie dat samen? Nou, en dan is het gesprek al gaande. Dus we leggen het vaak wel uit, maar voor ons gaat het erom dat vooral de regio, heel het Noord-Limburgse, veel meer smoel krijgt. Daarom is die Floriade naar ons gebied gehaald door onze voorgangers. Om vooral het gebied meer te profileren als een aantrekkelijk woon-, werk-
en leefgebied. Ja, hoe vaak bent u nu al zelf op die Floriade geweest? Ongeveer 35 keer. Dus je kent elk hoekje, elk plantje. Nee. Heeft u een beetje groene vingers trouwens, of niet? Ja, ik heb een landbouwkundige opleiding. Ik ben dus Wageningen van huis uit. Dus de Floriade was voor mij helemaal top. Was ook een van de redenen toen om te solliciteren naar het burgemeesterschap. Oh ja? Ik wilde die Floriade als het enigste kon van heel nabij meemaken. En ja, een half jaar dat vliegt om. En hele interessante periode, heel veel te doen, heel veel buitenlandse gasten en bijzonder leuk. Op uw website kun je allerlei verslagen lezen. Er staan ook een hoop bijzondere ontmoetingen op. Welke ontmoeting op die Floriade is u nou het meest bijgebleven? Nou, we hebben heel veel bijzondere ontmoetingen met allerlei internationale gasten. Van China, Tunesië tot, noem het maar op. 42 landen die er ook staan. Dus dat zijn altijd al hele bijzondere. Maar wat ik wel heel bijzonder vind, is dat na dat officiële, waar wij vaak als burgemeester in een protocolverhaal zitten, om mensen officieel welkom te heten, dat er in die slipstream heel veel mensen meekomen. En dan ook soms levert dat tot heel verrassende en business-to-business contacten, maar ook soms tot hele andere ontmoetingen. Ja, noem eens iets persoonlijks. Wat u zegt. Nou, bijvoorbeeld, we hadden vorige week Spanje op bezoek. En dan zit in de delegatie een mevrouw, Monique Lambi, die daar zit als hoofd van het paviljoen van Spanje. Van origine uit Limburg? Maar van origine dus, want dat is de eerste vraag die je stelt. Lambi is een Limburgse naam, dus van origine heeft ze Limburgse roots. Maar die woont in Spanje, werkt in Spanje en doet heel veel met kunsttentoonstellingen. En die vertelt mij dan dat er een hele bijzondere tentoonstelling uit Spanje naar het Venlo's museum komt. Het Limburgs Museum in Venlo. Ja. En die nu ook voor een deel in Leiden staat. En dat zijn tekeningen, aquarellen van planten en dieren die nog nooit terug zijn geweest in Nederland nadat de verzamelaar in de 1700 zoveel, dat is meer dan 7000 tekeningen en natuurlijke voorwerpen, mineralen, van alles heeft verzameld. Okay. Die ging failliet, Spaanse kroon kocht het op, dus Spaanse koning kocht het op. Is in Spanje in musea gestald, nooit meer in Nederland geweest. En nu vanwege de Floriade dan komt dat naar Noord-Limburg. Okay. En dan probeer je ook duidelijk te maken dat die Floriade voor ons veel meer dan alleen maar economische spin-off oplevert. Ook in het culturele domein hangt daar nog heel veel mee samen. En dat is gewoon bijzonder. U zei zelf al, ik ga deze zomer niet weg. Ik ben zolang de Floriade is hier in charge. Ook een beetje omdat uw collega in Venlo, die is tussentijds vertrokken. Meneer Bruls is naar Nijmegen gegaan. Ja. Dus u bent eigenlijk de enige die nog een beetje van de hoed en de rand weet. Nou, dat is ook niet waar. Ik ben nu wel de langstzittende burgemeester. Er is in de afgelopen jaren door de herindeling behoorlijk wat gewisseld. En ook inderdaad in Venlo, Wim Dijkstra is daar nu als waarnemer. En die is ook blij dat er burgemeesters zijn, ook in deze periode, die dan paraat zijn. Die inderdaad van de hoed en de rand weten, dat het hele voortraject hebben meegemaakt. Ook alle veiligheidsoefeningen. Want ja, als er een noodweer losbarst, dan hebben wij als burgemeester daarin wel een hele bijzondere rol. En zeg je nou niet, het is net eindelijk mooi weer. Nee, maar er komt vanzelf een keer ook slechter weer of bijzondere calamiteiten. Helaas gebeurt dat en daar zijn wij op geprepareerd om dan ook adequaat te handelen. U zei zelf al, ik heb ook een beetje groene vingers, want je heeft een heel verleden al in de land- en tuinbouw, hè? Ja. Ik ben een Wageningse ingenieur, dus in Wageningen afgestudeerd met specialisatie tuinbouw. Dus een wereldtuinbouwtentoonstelling, wat ik net al zei. Ja, dat is dus mijn ding. Maar heeft u er nooit agrariër of zo willen worden? Ja, vroeger wel. Maar ik kon leren, dus zei ze thuis, dan ga maar studeren. En dan zie je nog zoveel meer mogelijkheden om je employee te vinden. En een bedrijf starten tegenwoordig is geen eenvoudige klus. Dat was het ook niet toen ik afstudeerde. Dan heb je toch al wat kapitaal nodig. Of van huis uit een bedrijf waar je overneemt. Mijn vader had een klein gemengd bedrijf. Dat was niet mijn ding. Ik wilde het dan echt anders in de tuinbouw. Ja, planten? Bloemen? Ja, planten en bloemen veel meer. Maar het rolt zoals het rolt. Maar staat deze burgemeester dan elk weekend lekker te schoffelen in de tuin? Of, Ik hou wel de tuin alles zelf bij, maar ik ben niet de schoffelen vind ik af en toe best leuk, maar niet dat ik zeg dat is nou mijn grote hobby. Nee, ik kan er niet meer voorstellen. Nee, maar het is... Ik hou thuis wel de tuin zo goed en zo kwaad als kan bij. U bent van origine Brabander. Ja. Volgens mij al 2 decennia hier in Limburg ingestreken. Ja. Voelt u zich inmiddels al meer Limburger dan Brabander of mag je dat zo niet stellen? Nee, ik voel me in Limburg absoluut thuis. Ook met heel veel dingen, ook met de kinderen die hier zijn opgegroeid. Dus voel je op bepaalde momenten de Limburgse trots. Dan ben ik Limburger.
Maar je bent toch ook wat meer wereldburger, Nederlander. Je vertoeft toch overal. En, dus ik ben niet iemand die, omdat ik ook niet die oorspronkelijke roots uit Limburg heb, zeg maar genetisch Limburger is. Maar met carnaval, dan loopt u vooraf in de Polonaise? Vooraf in de Polonaise? Ik heb elk jaar, op 1 jaar na in mijn leven, heb ik carnaval gevierd. Dus nee, daar doe ik wel in mee. Maar vanuit dit vak wel op een gepaste wijze. Je moet toch in je rol als burgemeester weten wat je wel en niet te veel biertjes en niet te veel gekke dingen. Nee, want dan weet je dat je zit in een etalage. Zit, werkt, woont in een etalage. Daar leer je ook mee leven. En dat betekent daar met mate mee omgaan. En tegelijkertijd, er zit altijd een waakvlammetje in je hoofd van als er iets misgaat, als er iets gebeurt. Dat is toch een beetje de deformatie van het vak. Je houdt altijd risico's met dat soort gebeurtenissen. En dat moet je er ook zijn. U zei bij 4, zolang de Floriade aan de gang is. Daarna neem ik aan dat u nog wel een keer een pauze pakt. Of in ieder geval een kleine vakantie pakt. Wat voor vakantiebestemmingen moeten we dan bij u zoeken? Nou, dit jaar pakken we nog een eind van de zomer een midweekje in Nederland. Het is ik vind niet, bij mij hoeft niet per se een vakantie dat ik elk jaar per se weg moet of ver weg moet. We pakken ook in deze periode tussendoor wel eens een dag en dan gaan we in de regio, of in de EU-regio moet ik zeggen, want dat strekt zich ook uit naar het Belgische en het Duitse, naar bijzondere dingen toe. Want we hebben in onze regio heel veel leuke dingen. De toeristen die hier komen... Waar bent u geweest onlangs? De dierentuin in Duisburg zijn vorig weekend geweest. Het was wat kouder. Hele mooie dierentuin, want we denken altijd dat de dierentuin alleen maar in Artes en de Burgersoer in Arnhem en dergelijke is. Heb ik ook nog. Ja, maar, en in Overloon. Maar ook aan de Duitse kant hebben we leuke. De jongste zoon is 2 weken geleden, is 1 nacht heeft hij in een tipi-tent geslapen. Dat was eerst in het Brabantse. Dus gecombineerd met museumbezoek. Nou, en zo pikken we ook wat. Maar bent u een beetje een campingmens of iemand die toch liever in een huisje of in een hotel zit? Wij zitten het liefst in een huisje of hotel. Dat heeft ook met de gezinssituatie en mijn vrouw te maken. Zelf ben ik van vroeger uit zat ik bij de vertellerij en toen ging ik kamperen. Ja. Ook 's winters kamperen. Ja. Dus. Maar je wordt ook wat ouder en dan zoek je ook naar andere leuke dingen. En ik wil ook in de vakantie vaak dingen zien. Naar musea toe, naar bijzondere gebouwen. Als je ergens bent, niet alleen maar aan het strand liggen. En welke plaats staan nog op het verlanglijstje? Nou, nog een heleboel. Ik ben kijk, 1,5 jaar geleden, toen was de oudste dochter, die liep stage in Nieuw-Zeeland geweest. Ja, dat zijn toch wel heel bijzondere plekken. En ja, Amerika, New York of dergelijke, dat zijn allemaal... Er zijn nog heel veel plekken die nog op het lijstje staan, die wil ik in mijn leven dan een keer gezien hebben. Tot slot, de sportzomer van 2012, de Olympische Spelen staan voor de deur. Ja. Gaat u alles volgen op de voet? Niet alles, maar ik volg zeker wel zaken. Net als met wereldkampioenschap voetbal geweest is. Je pikt daar je momenten daar praat je niet mee. Over. Nee, maar je pikt daar een moment in mee, volgt wat gebeurtenissen tussendoor. Dus ja, er is ook deze zomer, ook al als je niet weggaat, is er heel veel te beleven. Oké, nou, we gaan het zeer zeker zien. U bedankt voor uw komst hier naar Peer. U mag weer terug naar de eigen huisjes daar in de Horst en de Maas. En wij gaan verder met een stukje muziek. Dries Roelvink die kon niet. En dus hebben we gekeken en hebben we Thomas Bergen gevonden. Hier is hij voor u met Jij en ik. Ja. Nou, ga maar lekker staan vandaag. Lijkt me ook wel een goeie. En dan klappen we mee. Kom maar. Oké. Zingen. Wow. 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 Zie de lachende mensen. Je bent niet alleen, dus vier mee. Je zult het niet geloven, al weet dat jij vanavond al het recht hebt om gewoon jezelf te zijn. Pak mijn hand en doe maar mee tot de morgen komt. Zullen vanavond samen zijn. Ik laat je zien hoe jij vanavond vrij kan zijn. Wow,
sfeer van al die dansende mensen. Dus laat je maar gaan en doe maar mee. En geef je langzaam over aan het ritme en de avond. Je zult merken dat er geen ontkomen aan is. Pak mijn hand en doe maar mee tot de morgen komt. Jij en ik zullen vanavond samen zijn. Ik laat je zien hoe jij vanavond vrij kan zijn. Kom op! Wow, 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 wow. Zwaai met beide handen naar voren toe, jongens. Kom maar. Zwaaien, zwaaien, zwaaien. En klap. Ja, ja. Zullen vanavond, jij en ik zullen samen zijn. Jij en ik zullen vanavond, jij en ik zullen samen zijn. Jij en ik zullen samen zijn. Dankjewel. Dankjewel. Ja, dat was Thomas Bergen, een van de beste zangers van Nederland. En zometeen treedt hij nog een keer hier op voor u thuis en voor de mensen hier op het park natuurlijk. We gaan ondertussen verder met de nieuwe gedeputeerde van Limburg, Erik Koppen. En we gaan hem even aan u voorstellen, want meneer Koppen, welkom. Natuurlijk kennen we uw naam, maar het grote publiek die weet waarschijnlijk niet zo heel goed wie u bent. Dus ik zou zeggen, laten we het doen zoals vroeger bij Henny Huisman. Wie ben je, waar kom je vandaan en wat ga je nadoen hier? Ja, wie ben ik? Erik Koppen. Waar kom ik vandaan? Uit Nigeria, Lagos, in Afrika. Daar ben ik geboren. Kijk. En via omzwerving in 1978 in Brunsum. Ja, en nu dus straks gedeputeerde na de zomer eigenlijk officieel? Nee, ik ben al in dienst als gedeputeerde. U bent beëdigd, maar officieel begint het werk natuurlijk pas na de zomer. Nee, ik ben al begonnen. Ah, schei uit, je heeft eerst ook vakantie, joh. Nee. Vertel, wat heeft u allemaal gedaan de afgelopen weken? Nou, ik heb de afgelopen weken met name de kennismakingsgesprekken gedaan van iedereen. Waar ik straks veel mee te maken heb. Me in de dossiers verdiept en ook al een eerste handeling verricht. Laat horen. Nou ja, en de nieuwe hectometerpaaltjes, u weet het wel, die paaltjes langs de weg. Die worden in heel Limburg op de provinciale wegen vervangen. Door dezelfde als bij de Rijkswegen. Dus u heeft een hectometerpaaltje onthuld? Onthuld, ja. Mag ik een groot applaus voor de meneer die het hectometerpaaltje heeft onthuld? Ja. Niemand klapt? Nee. Flauwekul. We gaan over serieuze zaken hebben. Te beginnen met wat u net vertelde over uw geboorteplaats. Ja. Want dat moet u denk ik heel even uitleggen. Ja, mijn vader heeft jarenlang over de wereld gereisd om bedrijven op te zetten. En ik ben dus geboren in Lagos. In Nigeria? In Nigeria. En heeft u hoeveel jaar gewoond? Een paar jaar, 2 jaar. En daarna naar Suriname. En mijn broer bijvoorbeeld is geboren in Venezuela. Oké. En na omzwervingen ben ik uiteindelijk weer in Nederland terechtgekomen. In Eindhoven. En van daaruit weer 5 jaar naar België. Maar wat weet u nog van die hele vroege periode in zeg maar Nigeria, Suriname? Nou, Nigeria vrijwel niets. Suriname meer, omdat ik vanaf mijn 13e daar een aantal keren terug ben geweest. Wat heeft u nou familie, vrienden of zo wonen dan? Of? We hebben daar een familie wonen, ja, dat klopt. Oké. Ja. En ja, dat is natuurlijk een heel ander land dan wat we hier natuurlijk gewend zijn. Ja. U heeft natuurlijk de andere kant van Suriname dan gezien. Ja, dat klopt. Hoe is dat land? Beschrijf dat eens een klein beetje. Ja, enorm gasvrij. De deur bij iedereen staat echt letterlijk open. En dat betekent dat als je kookt 's avonds, dat je nooit weet voor hoeveel mensen je kookt. Want je weet nooit wie er binnenkomt lopen. Ja. Maar dat is wel natuurlijk een stukje gezelligheid dat u meeneemt nu ook hier naar Nederland dan, naar Limburg. Dat klopt, ja. Absoluut. Omzwerving uiteindelijk beland dus in Brunsum. En toen? Ja, en toen heb ik het ateneum afgemaakt. Vandaar naar de hogere informatica opleiding. Dat is de Hogeschool Zuid tegenwoordig, heet dat. Ja. En van daaruit ben ik gaan werken op het computercentrum van DSM. En dat heb ik 15 jaar volgehouden. En ik ben vervolgens wethouder geworden in Brunsum. 3 jaar, daar was ik al raadslid. En toen ik dat niet meer was, ben ik gaan werken bij Schils. Een heel mooi agrarisch bedrijf uit Limburg. Begonnen in het molentje van Amstrade. Okay. Met 150.000 kalveren, kalvermelk.
en Kalle Slees. Oké. Ja, u doet dus nu de cijfertjes. Hè? U bent ook gedeputeerde van onder andere Financiën. Daar komen we zo meteen nog op te spreken. Maar daarnaast bent u een behoorlijke avonturier, als ik het een beetje goed heb begrepen. Ja, dat klopt. Vertel. Nou, ik heb gewoon altijd veel gereisd. En ook veel gesport. En niet zomaar sporten. Doe eens een greep. Een greep. Nou, ik heb wielrennen heel kort gedaan als voorbereiding voor de Alpe d'Huez. Ja. Een magnifiek initiatief voor de kankerbestrijding. Hoe vaak heeft u de Alpe d'Huez beklommen? 3 keer. 3 keer. De 4e keer heeft mijn vrouw hem van de fiets gehaald, want die dacht dat ik het niet ging halen. Oké. En mijn vader de afgelopen jaren Sanda, is Chinese vorm van kickboksen. En kettlebell met zo'n grote kogel. Bedoeld om je sterker te maken. Wordt veel gebruikt voor gevechtsporten. Maar ook voor het wielrennen goed om je rug zeg maar sterker te maken. Maar bent u een vechtersbaasje, moet ik het zo zien dan? Ik ben in de ring bedoel van ik dan, kleins af ben ik wel een vechtersbaas geweest. Maar juist door die vechtsporten heb ik mijzelf wel beter onder controle gekregen. Ja, het maakt u rustiger. Ja, absoluut. Okay. Ik begreep ook, u heeft kinderen. Die kinderen die geven je ook een beetje mee van doe vooral veel sport, doe vooral veel cultuur, toch? Ja, dat klopt. Ik heb 3 kinderen, 2 dochters en 1 zoon. En ik vind het belangrijk dat zij een goede basis meekrijgen voor de rest van hun leven. Dus ze leren allemaal een muziekinstrument, ze halen allemaal hun zwemdiploma's en ze leren allemaal een gevechtsport. Oké. En daarnaast mogen ze uiteraard wel kiezen nog zaken kiezen. Ja. Maar qua muziek, want dat zit ook bij u erin, hè? U bent weliswaar niet dus geboren in Limburg, maar zit wel bij een schutterij. Ja, dat is op zich een apart verhaal, want ik zal nooit vergeten toen ik werd gebeld door een vriend uit Brunsum om te helpen bij een schutterfeest. Toen, ik wist niet wat het inhield. Dus ik kwam daar aan en het was, ik denk, zo warm als het vandaag is. 35 tot 38 graden. En ik had een zwarte broek en een wit oberjasje aan, want ik dacht ik moet beoberen. Netjes. En toen kwam ik op de schutterswei terecht, tussen iedereen in de t-shirts. En dat was mijn eerste kennismaking met schutterij. En daar heb ik mijn vrouw vervolgens leren kennen. En ik zal nooit vergeten, ik kwam thuis, ik zeg tegen mijn vader, pap, ik ben lid geworden van een schutterij. En toen zei mijn vader, ja, zegt hij, jongeman, zegt hij, dat was toch vroeger? En zegt hij, de schepen achter je moet je verbranden en je moet vooral vooruit kijken. Maar de schutterij heeft me nooit meer losgelaten. Ja, want u bent daar zelfs voorzitter geweest, geloof ik ook. Commandant moet ik zeggen. Dat betekent dat u zeg maar de mannen dirigeert. Ja, dat doet u nog steeds? Ja, ik ben sinds kort gestopt als commandant, maar ik ben wel nog reservecommandant. Op het ZLF onlangs ben ik nog als commandant meegelopen. Wat was nou het mooie aan zo'n schuttersfeest? Even los van de anekdote die je net vertelt, maar wat maakt dat u daar zo graag bij wil horen? Nou, het is een heel belangrijk en mooi stuk van ons cultureel erfgoed. Eigenlijk als buitenlander, als import zou ik bijna zeggen, zou je daar niks mee moeten hebben. Maar het is prachtig dat Limburg het heeft. Het is ook prachtig dat al die verenigingen dat samen zeg maar, in stand houden. En het is heel mooi om daar een bijdrage aan te leveren. Dus dat doe ik al jaren met heel erg veel plezier. En op de Schutterswei, daar was ik in het begin natuurlijk ook een onbekende. Maar toen wij in 1990 het Overles wonnen, dan sta je enorm in de belangstelling. En sinds die tijd heb ik dus heel veel mensen leren kennen in Limburg via het Schuttersfeest. Ja, je woont in Brunsum. Voelt u zich daarmee ook een klein beetje Limburger nu? Of zeg je van ja, ik ben zo'n wereldmens? Nou, ik ben zeker een wereldmens. En ik heb veel gereisd, maar ik woon nu kan ik zeggen dat ik het grootste deel van mijn leven in Limburg woon en in Brunsum. Hoe is het met dialect? Het dialect, ik versta het goed. Ik spreek het zelf niet, omdat het hoort niet bij mij. Ik ben hier niet getogen en niet geboren. Maar dwingt u wel misschien respect mee af dan, als u het wel zou doen? Als ik het wel zou doen, ja, maar het past niet bij mij. Dan wordt het te gemaakt. Ja, dat klopt. En ik zal nooit vergeten, ik werd door de ROZ geïnterviewd in 1990 vanwege het OLS. Toen we het net gewonnen hadden. Er waren oude schutten op de wei en die zeiden... dat jong moeten ze disqualificeren, die kan nog graag in plat kallen. En, ik heb het zo gelaten en de mensen nemen me gelukkig zoals ik ben. Mooi. Nou, als ik hier zo wil praten, een hele joviale man, een hele enthousiaste man. En dan duikt hij in de cijfertjes. En daar hadden we het er straks voor de uitzending nog al over. U bent nu gedeputeerde van Financiën. Ook Financiën. Onder andere Financiën, volkshuisvesting. Ja. Dat zijn niet de meest sexy onderwerpen. U had natuurlijk veel beter in de cultuur kunnen zitten. Nou, dat weet ik niet. Ik denk, je kunt elk onderwerp zo sexy maken als je zelf wil. Dan vertel, hoe gaan we Financiën en volkshuisvesting sexy maken de komende 6 jaar? Nou, sexy maken, kijk, belangrijk is dat wij sterker uit de crisis komen. Belangrijk is ook dat wij van Limburg de mooiste regio maken van Europa. En dat betekent dat er veel werk te doen is. En dat zit hem aan de ene kant natuurlijk in werk.
En om werk te krijgen moet je een goede infrastructuur hebben. En daar komen die wegen zeg maar, aan bod. Aan de andere kant willen we ook graag dat het hier veilig wonen is. Nou, ik heb handhaving in de portefeuille, milieuhandhaving. En op die manier kun je dus ook een bijdrage leveren. Ik heb verkeersveiligheid in de portefeuille. Een mooi onderwerp ook voor Limburg als het gaat om hoe kunnen we zorgen dat er minder slachtoffers vallen in het verkeer. En al die zaken, hoewel ze misschien in uw optiek niet sexy lijken, maar die dragen allemaal bij aan de aantrekkelijkheid van Limburg. Nee, uiteraard helemaal waar. Maar ik bedoel ook een beetje dat financiën in deze tijd... Ja, natuurlijk moet je daar slecht nieuws gaan brengen. We moeten bezuinigen, er moeten ambtenaren in het provinciehuis eruit. Ja. Het was natuurlijk leuker geweest, denk ik, als je dat kon doen in een periode dat de economie floreerde en we alleen maar goed nieuws konden vertellen. Dat klopt. En ik heb het al een keer eerder gedaan in Brunsum. Toen stond Brunsum er slecht voor. Wat dat betreft, we krijgen nog een paar moeilijke jaren als provincie. We zitten nu nog met een rijk gevulde kas, maar iedereen wil daar graag wat in graaien. Wij proberen als bestuur om te zorgen dat die miljoenen die door de Limburgers uiteindelijk zijn opgebracht, om die ook aan Limburg ten goede te laten komen. En dat is een lastige opgave, maar daar ga ik me in ieder geval heel hard voor maken. Wat is het belangrijkste dossier concreet zeg maar, waar je nu mee zit of waar je de komende tijd flink in moet duiken? Nou, het belangrijkste dossier is buiten twijfel de buitenring, Parkstad Limburg. Een 26 kilometer lange provinciale weg. Grootste en majeure project wat de provincie ooit heeft gehad. Toch 440 miljoen aan investeringen in het totaal om die weg tot stand te brengen. Even heel kort, de Raad van State heeft het plan oorspronkelijk afgekeurd vanwege allerlei milieuzaken. Jullie hebben een nieuw plan ingediend om dat dan ook beter te onderzoeken. Hoe staat het er nu voor dan? Nou ja, het ligt op dit moment ter inzage. Alle mensen die bezwaar willen aantekenen hebben nu wederom een kans om bezwaar te maken. Dan hopen wij dat we de laatste gang naar de Raad van State maken. Dat zal eind van dit jaar zijn. Eerste kwartaal van volgend jaar, maart volgend jaar, hopen we dat de Raad van State alles op goed licht zet. We zijn er eigenlijk van overtuigd dat het ook moet. En dat er niets is wat die weg meer kan tegenhouden. En in principe dan volgend jaar de eerste schop de grond in? Ja, dat zou het gevolg zijn. Moet ook. Want we krijgen bijvoorbeeld ook miljoenen aan Europese subsidies. En die vallen weg op het moment dat de schop volgend jaar niet de grond in gaat. Ja. U bent, voordat u nu gedeputeerde werd, de fractievoorzitter van de VVD geweest. Heeft dus ook het hele schouwspel van de afgelopen maanden in de provinciale politiek van dichtbij gevolgd. Hoe kijkt u terug op die roerige periode? Nou ja, dat was voor mij ook als een van de twee onderhandelaars. Want ik heb dat samen met Mark Verheijen gedaan. Was dat in eerste instantie een hele mooie opgave. Omdat wij heel snel toch samen tot een ontzettend goed coalitieakkoord kwamen. Ja, en helemaal op het eind, toen het om de poppetjes ging, ja, toen ging het helaas mis. En, uiteindelijk, ik ben degene geweest die Jos van Rij in eerste instantie gevraagd heeft. Uiteindelijk is hij niet geaccepteerd. Door het CDA? Door het CDA hebben we opnieuw onderhandeld. Is die functie die ik op dit moment mag invullen, is verruimd naar een fulltime FTE en ook... Ja, dat moet je misschien heel even uitleggen voor de mensen thuis. Jos van Rij heeft die naar voren geschoven. Die werd door het CDA niet geaccepteerd. Dat klopt. En min of meer een ruil daarvoor is er een andere gedeputeerde gekomen. Maar heeft de VVD wel meer taken gekregen. Een fulltime wethouder in plaats van 0,8 FTE. Ja. Nou zeggen boze tongen van ja, dat wist de VVD al lang. En ze hebben puur van Rij naar voren geschoven om wat meer eruit te halen als wisselgeld. Ja, die vraag krijg ik nog bijna dagelijks. Maar dat is absoluut onzin. Ik heb oprecht de heer Van Rij gevraagd, omdat we hadden dat ook zo afgekaart. Het was een 0,8 FTE en die kon door iemand zoals Van Rij worden gecombineerd met zijn senaatzetel in de Eerste Kamer. Daar zat helemaal geen spel achter, want voor hetzelfde geld was Jos Van Rij gewoon geaccepteerd. Toen Jos Van Rij de Provinciale Staten vorig jaar verliet, was hij vicevoorzitter geweest van de Staten, voorzitter van het presidium, voorzitter van de commissie ad hoc. Hij is gelauwerd toen hij wegging vanwege zijn prestatie, ook door het CDA. En ik had niet het idee dat dat geen probleem zou zijn, maar ik had ook niet gedacht dat het zo'n probleem zou worden. Maar waarom hadden u niet eerder contact kunnen hebben met het CDA en als goede partner kunnen zeggen van goh, dit zijn onze plannen. Ja, ik weet dat er in de media gezegd van ja, ieder heeft zijn eigen kamertje en we hebben afgesproken dat ieder zijn eigen dingetje regelt. Maar ik kan me voorstellen dat als het om zoiets belangrijks gaat als ik het deputeerde, dat je toch wel eventjes van tevoren overleg heeft. Ja, dat is achteraf en dat was ook zeker de bedoeling. Alleen we hadden een eigen interne selectieprocedure. En dat fractie nam het besluit die vrijdagochtend. En we hadden nog een kwartier tijd om onze coalitiepartners in te lichten daarover.
Het was dus helemaal geen opzet, geen boze opzet. Wij konden gewoon niet anders. Wat moet er nu anders de komende jaren in het provinciehuis? Want het afgelopen jaar wordt door velen toch een beetje als een verloren jaar gezien. Door het feit dat de coalitie vroeg klapte. Wat is voor u nou de belangrijkste verandering die er dadelijk komen moet? Nou, in ieder geval de cultuur. Hè. Er zal toch een cultuuromslag moeten plaatsvinden. Maar hoe is concreet, wat bedoel je met de cultuur? De manier waarop de staten met elkaar omgaan, de oppositie, coalitie, is zeg maar... Mekaar meer gunnen. Ja, elkaar meer gunnen. De gunfactor voorkomt dat deze provinciale staten een vuist kunnen maken, net in een periode dat het voor Limburg heel erg nodig is. Ja. En dat moet veranderen. We gaan dat zeer zeker de komende tijd zien. Toch, de Tweede Kamerverkiezingen komen eraan. U staat als lijstduwer op de lijst van de VVD voor de Tweede Kamerverkiezingen. Is er daar nog een kans dat we u alsnog naar Den Haag zien gaan? Nou, die kans is er altijd. Maar ik zal die kans nu niet nemen. Want als je genoeg volkstemmen krijgt, dan kan het, hè? Ik ben ook blij met iedere stem om van de VVD wederom de grootste partij te maken. Ook nu in Limburg. Maar het is heel duidelijk dat ik als lijstduwer ben toegevoegd. Met name om zoveel mogelijk stemmen voor de VVD te halen en niet om zelf plaats te nemen in de Tweede Kamer. Nou zeggen andere mensen dan weer van ja, dat is ook een beetje kiezersbedrog. Want als je op die lijst staat, dan moet je ook kunnen gaan als het zover is. Als het puntje dat moet je naar de toekomst toe ook niet uitsluiten. Maar dat is vooral nu is dat niet aan de orde. Oké, goed. We gaan het zeer zeker zien. U gaat dus gewoon het provinciehuis in. Uw collega Leon Fritsen, natuurlijk de nieuwe gouverneur, die heeft een heel rondje Limburg gemaakt. Theo Bovens, die heeft een heel rondje door Limburg gemaakt. Ja. Hoe bekend bent u, zeg maar, buiten Brunsum met de steden van Limburg? Nou, ik ben in het zuiden in ieder geval wat bekender dan het noorden. Daar zal ik dus extra energie in moeten stoppen. Ik zal ook meer op de weg te vinden zijn. Volgend jaar is het jaar van de fiets. Dan zal ik volgend jaar de baan nemen om met de fiets door heel Limburg te gaan. Oh, daar gaan we u volgen met de camera. Dat mag u. Helemaal van harte welkom. Oké. Bent u ooit in Roerdalen geweest? Ja, vlak naast Roermond. Ja. Ik geloof dat een van de weinige plaatsen waar nog geen verkeerslicht was tot voor kort. Maar wat vindt u van de gemeente Roerdalen? Ja, dat is een redelijk groene gemeente. Ja. Mooie gemeente. Ja, daar gaan we zeker ook nu naar kijken. U bedankt voor uw komst naar deze studio hier op Centerparks Erpenheide. Ja, Roerdalen, dat is onze gemeente van de dag. En ik zei het zojuist al, Patrick Smeets die stapte met gevaar voor eigen leven in de kano en bezocht de 11 kilometer lange route die onder andere voert langs de basiliek in Sint-Odilieberg. We gaan zo genieten van een stukje kano hier in Roerdalen. Jan, onze instructeur / begeleider. Wat moet ik allemaal weten voordat ik hier instap om niet onder water te belanden? Nou, je moet in elk geval weten hoe je moet in- en uitstappen op een veilige manier. Dus, zodat je droog kunt blijven. Je moet een beetje weten wat de stroming met de boot doet. Wat de mogelijkheden zijn, wat de onmogelijkheden zijn. Ja, niet tegen de stroming in neem ik aan. Niet tegen de stroming in. Gebruik maken van de stroming, maar ook op zo'n manier dat je niet door de stroming vast wordt gezet in de buitenbochten. Ja, oké. Instappen kom ik daar nog even op terug. We gaan nu zo de tocht maken. Waar komen we dan uiteindelijk uit? Nou, we eindigen bij de basiliek in Sint-Odiliënberg. Dus dat is precies 11 kilometer, 2 uur, 2,5 uur. Het is een beetje een steile uitstap, maar het is een mooi picknickveldje bij de basiliek. Dus een heel mooi plekje om uit te stappen. Oké, en ja, ik neem aan dat er onderweg ook nog wel wat bezienswaardigheden zijn. Nou, er zit heel veel natuur. Er zijn hele zeldzame libelles, de ijsvogel, de bijeneter is allemaal te zien op de Roer. Er zitten meer dan 41 verschillende vissoorten in de Roer. Dus het is een van de mooiste en vissoortenrijkste rivieren van Nederland. Nou, ik ga proberen in te stappen en dan gaan we gezellig een stukje varen. Oké. Dat beginnen we gewoon. Je dacht nog droog te blijven, maar dat valt een beetje tegen. Hoe kwam dat? Dat is wel leuk.
Goedemiddag. Goedemiddag. U bent hier op vakantie? Wij zijn hier op vakantie. Wij zitten hier vlakbij op een camping. We mochten de caravan van mijn zus en mijn zwager lenen. En we zijn hier dus aan het rondkijken. Ja, hier is nogal wat te zien, hè? Ja, zeker. Ik moet zeggen, ik vind dit basiliek, ik wil wel kerk zeggen, maar dat mag natuurlijk niet. Het is echt super mooi om te zien. Zeker. Wat heeft u voor de rest nog hier in de buurt gezien waarvan u zegt van nou, dat vond ik echt prachtig? De knooppuntenroute hier ook. En het vlakke en het schone van de wegen en het rustige op de weg. Ja. Er zijn veel in Nederland op vakantie geweest, maar ik vind hier in Roerdalen heel bijzondere dingen. Oh ja? Ja, het is puur. Het is hier echt puur natuur. Niemand doet hier gemaakt, het wordt allemaal niet afgezet. Het is lekker fietsen en je hebt echt het gevoel als je in het bos rijdt van... Daar kan wel een wild zwijn aankomen of zo. Ja, die schijnen hier ook te zitten, heb ik me laten vertellen inderdaad. Dus het zou zomaar kunnen. Maar het voelt dus, het is wel mooi, maar het voelt niet toeristisch. Is dat een beetje... Ja, dat is er wel een beetje. We staan hier nu voor het museum. En ik vroeg me nou af, dat museum staat naast de basiliek. Dus ik neem aan dat je ook heel veel van de basiliek af weet. Het valt wel mee. Het valt wel mee. Nou, maar... Het valt wel tegen, moet je beter zeggen dan. Wat maakt die basiliek nou zo speciaal? Nou, een basiliek is natuurlijk vanwege het feit dat hier de beenderen worden bewaard van de heiligen van Sint-Julienberg, Sint Wiro, Plegelmus Notgerius, dan de reliekschijn van die heiligen. En natuurlijk de ligging van de basiliek, hè, hoe ze hier ligt. Ja, mooi bovenop. Heet dat is dat een terp of is dat gewoon een heuveltje? Ik weet het nooit. Er zijn opgravingen geweest, gelijk na de verwoesting van de kerk in 1945. En daarbij hebben ze archeologisch onderzoek uitgevoerd, zoals ik al zei. En daarbij hebben ze geen aanwijzing aangetroffen dat hier vroeger bewoning is geweest. Geen directe aanwijzing, laten we zo zeggen. Dus het ligt gewoon toevallig heel mooi. Het ligt perfect, ja. Nee, en een basiliek wordt niet zomaar, hè? Daar komt de pauze bij kijken, toch? Ja. In 1957 is de kerk verheven tot basiliek. Ja. En toen is het ook uitbundig gevierd in Sint-Julienberg. Daar vinden ze nu nog de sporen van terug, zeg maar. En nou ja, ik zei net al, het museum, hè, dat ligt hier pal naast. Die twee hebben dus niks met elkaar te maken dan? Wij leveren het water aan de kerk. Oh, dat is ook belangrijk. Ja, dat is heel belangrijk. Nee. En in die zin hebben wij geen directe relatie. Vroeger is het museum een school geweest, een lagere school. En daarvoor geloof ik nog een boerderij. Maar wat wij wel hebben in het museum is een korte presentatie van de basiliek. Met een aantal schilderijen. Maar ook archeologische vondsten die zijn aangetroffen tijdens de opgravingen in de jaren 40. En wat is dan ik bedoel, elk museum heeft natuurlijk wel zo'n prijsstuk, zeg maar. Wat is nou jullie mooiste? Op dit moment hebben wij het mooiste wat wij kunnen laten zien is de Romeinse muntschat van Montfort. Die is vrij recent gevonden. Ja, die is vrij recent gevonden, ja. Die wordt nu bij ons in het museum gepresenteerd. En het is toch een vrij unieke schat die hier te bezichtigen valt. Ja, zometeen meer over Roerdalen en gaan we onder andere kijken bij de kastelen die er daar in de gemeente te vinden zijn. Zometeen hebben we ook nog een artiest hier, niemand minder dan natuurlijk Thomas Bergen is er. Zijn fans zitten helemaal gereed, jawel. En hij komt zometeen zingen, we gaan hem ook interviewen. Dat doen we allemaal zometeen na de reclame. Tot dan. Partners van dit programma zijn Centerparks en gemeente Roerdalen.